Hoi, welkom bij weer een nieuwe aflevering van Clipcar Plus. Ik ben even ontziekje, want ik ben te gast bij de band Twirre. Deze band die doet mij on iPop erop uit. Dat is een festival joen op de Westrijn in het Badhoes. En als het goed is, ben ze nou nog aan het repeteren. En kunnen wij even zien wat ze eigenlijk aan het dwam binnen. Maar we doen nog volle meer joen, of net Fouke? Oh, Femke Djalda. Hoe wist u wat mijn tweede naam is? Deze week zocht Douwe Talma bij RBNBA, ik wil RBXBA. Stoere rappers van jou, het mij een vette clip. Bij Noorderwien is Martin Korthuis van Skimon Zeg, met zijn nieuwe album. En we hadden een nieuwe clip van Daily Bread. We beginnen deze aflevering met het rapduo RBNBA uit Ljouwert. Het was man hel in één dag maar liefst 15.000 hits op YouTube met haar nieuwe clip. En dat is voor u reden om hem uit te sturen. Dit is 048 Freestyle. Best heavy en jouw chie-meid vindt mij sexy. Jullie niggas zijn niet ready sinds die fucking 0.1. Oké, dit is RBXBA en als je wil neem ik je mee. Niet naar Rome of Parijs, maar BR Boys zijn WC. Bad host in mijn team. Ik flex, ik scheme. Martin Luther a dream. Mijn gedrag supreme. Ik heb money aan mijn hoofd. Mijn ballen in een hoofd. Een ho aan mijn ballen, maar please houd het aan de loop. Want ik ben de shit. Je rechtstreeks uit de asshole. En wat ik smoke dat is assie. Rechtstreeks uit Marokko. Nigga, word around my town. Ik ga dommer dan een dombo. Bitch, ik ben slim, maar doe dom. Jullie doen slim, maar zijn dom. Bitches willen me scoepen. Mensen noemen me Rolo. Bitches shaken hun ass. Op en neer net een yo-yo. Groepies showen hun titties. Man, zomaar op de foto. Of wacht, ben ik nou de groepie? Wat kriegt die hele groep solo? Wat wil je hebben dan? Je kan het zo krijgen. Een koppen sneller, jou. Ik noem het hoofd krijgen. Voer de tempo op, dit is geen sing-along. Ik blaas je hele vissa op wanneer ik binnenkom. Hou je meisje maar binnen, want het is real shit en geen gimmick, baby. Noem je mokken een boef, want ik heb bloed. Ja, pik in het, babe. Shout-out naar Team CZ. Al die haters see me. Kies je voor muziek dieper, geef je orgasme, man, ik wiep die beat. Ook op slam hebben met TV. Liggen plaatsen, kom niet hier. Ik ben die penny drop, ik ken die fokken met die mokken, man. Ik rook de hele motherfucking ass scene hier. Big booty net J-Lo, ze gaat mee zo, ik heb game over. Go deep, passen onder de zeeboot. Ik geef hoogste pedals, maar geef over. Rappers hebben niets op mij, maar niks persoonlijks doet. Beter schuif je iets opzij, ik neem het over nu. Geen gevaren driehoek, prik je vriendin net een drietal. Je hangt nog in je cirkel als je mij ziet op je vierkant. Money jak slak, money pak, black label en cognac. Bad bitches, bomb ass, full body in contact. Hoog toker en ik blow 6 kippen. Hoofdzoals hebben dit is zo next level. Wat weet je van dit? Die man doet stift. Drank make up en ik ga zeggen blik. Je hassen van niks, ik kom money in bitch. Nu voel ik me kut en is zit in je chick. Dit is er bij een van de L tot de D. Ze eten niet mee op een dik in je vreet. Ik ben brigaatjes, swagger hier is gratis. Passen hier een groep dan een nigger die je maat is. We zoeken geld dat het niet zomaar pap was. Goed jullie behand als money binnenkomt. Dan van onder naar boven en ik kom mijn opgang. Wit heet wanneer ik een post brand. Bitch heet mijn kont on omvang. Mixtape niet eens in ontvangst. Wanneer ik shine kan je zeggen dat er mij ligt. Zakken dat de tijd trip meer dan de tijd is. Gaan dat er ijs is. Van waarom zeg ik? Rijm sick, er blijft niks als hij spit. Fokers wachten en open, de kans is genomen. Rem mijn hele stad, zie de zaken nu lopen. Jullie drinken bullet om kogels stoten. Luister goed wanneer ik zeg het, tuurlijk ben ik de freshest. Swagger is om mijn 30, papierwerk in mijn zakken en ik voel me heftig. Spit vloeit op het doorste lessen. Fuck man, bitch, nu mag ik kort die met die. Hey, geef fruit in je en dan zeg ik tegen je opgerot. En ik heb geen pit en wat hard gezegd, mijn totale vaagheid is opgefokt. Ik ben legendarisch, lyricale tactiek. Fucking lift, we lopen bitch, breng het op een trap beat. 0.4 de pioniers, geen verjaardag maar we pakken in. Want mijn succes is als zwangerschap. Het is snel in verwachting, ik straal, geen gezeik. Voel me een zonnekoning, net Lodewijk. Grondleggen, zie me blenken, op het water ik overdrijf. Ik noem mezelf Napoleon, neem het over terwijl je het niet weet. Mijn carrière, alsof je te laat komt voor de trein, je gaat niet mee. Ik saboteer, barricades, je moet het weten, ik breek het. Dit is voor alle bouwvakkers, voor jullie bij deze, ik maak mijn eigen wegen. Mijn lijn zijn als condooms, sterker dat gaat tenminste ergens om. En jouw zogenaamde dope lijn zijn als blinden die kickboksen, het staat nergens op. Jij ziet me, ik zie je niet in de menigte, ben ik er eventjes opgepast. Ga naar je familie, zoek dan naar mij iemand die baby kan zitten, opgepast. Moken B is weer back in the business. En ik kijk op de klok en de klok geeft aan. Ik heb geen tijd meer voor die bitches. Is vond je me vocht op en was ik niet zo lauw. Nu checken ze deze mokro en vinden ze me helemaal wauw. Ja, voor die motherfucking rappers in de scene zag ik komen. Ik geef je neem afstand. Afstand, kom maar niet over die deadline. Voor te laat is voor de rappers die te nep zijn. Jij bent aan mijn gat daar. Oh zo stoer en je bent een baas. Maar je rapt die zijn motherfuckers zinloos. Net als
Oh moke, mag ik met je mee naar huis, want jij bent de shit. Sorry mevrouw, je bent aardige zomaar. Soort zoek soort en ik ben geen bitch. Ja, deze mokro is para. Ik chill met Lamborghino's en we geven hier een flying kick zo van wappa. Ik ben de eerste ninja mokro als Naruto. Rap scene, zeg bismillah en ik eet het hard. En ook al vegen Pamela Anderson, zorg wel even dat je de Baywatch. Nou, dat ziet er al je wel heel credible uit. Dus stuurden wij verslaghouder Douwe Talma erop uit om een reportage te maken. Want waar binnen die RB en BA nou eigenlijk? RB staat van Roland Binga en BA van Brian Andringa. Beide kennen elkaar al jaren. En ze wien 50 en doet ze haar eerste project So Fly, de mixtape begon. Hij kwam bij mij in de klas en ik keek hem aan. Hij keek mij aan echt zo van, wie de ben jij? En op een gegeven moment begonnen we te praten en allebei waren droog. Dus toen klikte het wel een beetje zo. Ja, we zijn gewoon broers. Broers van een andere moeder. Oké, maar je kan een keer bij elkaar zijn van wij willen muziek maken together? Of hoe zie je dat? Er bestaat er geen van, hè? Ik dacht echt dat ik fucking Fries kon, maar ik versta echt helemaal niks. Nee, ja, die protocollen van Omroep Friesland zei dat we de vragen niet Fries stellen, maar dat mensen het verstaan. Dus uw verslagjouwer werkt correct nevens het protocol. In datzelfde protocol staat trouwens niks over of horen rare woorden. En als je wil neem ik je mee. Niet naar Rome of Parijs, maar BR Boys zijn wc. Waar ik vandaan kom? Oei, Antwerpen. Ver. Antwerpen. Antwerpen. Eerst waren we verhuisd naar de Bijlmer, toen naar Rotterdam. Daar heb ik een tijdje gewoond. En toen zijn we naar Leeuwarden verhuisd, omdat mijn moeder een vriend had. 058 Freestyle is een serie nummers, maar je hoort talenten in jou en omkrieten. Is vond je me fucked up en was ik niet zo lauw. Die het nog net in de spotlight staan hebben. In 08 Freestyle had ik zeg maar dus bedacht om het feit dat ik vind dat er best wel toffe rappers in Leeuwarden zijn. Toen werden wij dus al best wel vaak bekeken, dus ik dacht van ja, ik gun hun ook wel gewoon dat ze vaak bekeken worden. Ik zeg eerlijk, wij hadden het ook niet verwacht, maar ik weet niet. We hadden gewoon de eerste deel, die ging wel goed. Daarna hadden we een tweede deel online gebracht. En vervolgens gewoon een derde deel. En we merkten wel dat het steeds vaker bekeken werd. Maar ik denk dat onze fanbase daardoor steeds groter werd bij elke deel die uitkwam. En ondertussen hadden we ook een EP gedropt, We Doen Het EP. Die is ook wel leuk in ontvangst genomen. Ja, en toen kregen we dus, denk ik, bij het vierde deel echt gewoon... dat kwam ook op verschillende sites, gingen we ons promoten. Dus ik denk dat we toen echt gewoon zo'n boost kregen. En dat iedereen wachtte. Want ik weet nog dat we de avond dat we hem online zetten... dat we echt iets over de 200 tweets hadden gekregen van ja, waar blijft hij nou? En we wachten nog steeds en bla bla bla. De teksten leed aan proto onder verbeelding oer. Ik heb money aan mijn hoofd, mijn ballen in een hoop. Een ho aan mijn ballen, maar please houd het aan de loop. Kun je mij eens uitlezen wat als je je ballen in een ho hebt, wat dat betekent? Een ballen in een ho. Oh, scheisse man. De vrouw die in uw ethische clipcarcommissie vreeg je haar nou wel even na of er wel eens echt van een vrouw houden had. Tuurlijk wel. Kijk. Daarom, nee, dit kan ik gewoon vloeiloos uitleggen. Kijk, daarom zeg ik in een ho. Ik zei niet dames. Zie, je hebt dames, je hebt ho's. En dames, die behandel je als een dame. Maar ja, een ho, waarom zou ik die als een dame behandelen? Black label en cognac, bad bitches, bomb. Het leek het al dus heel credible met de man van RBXBA. Maar ze schijnen heel aparte dingen te dwalen. Aan het einde van de media. Dit moeten jullie echt zien. Ze wouden de camera niet meenemen, maar ik sneak jullie gewoon mee naar binnen. Oké, we gaan heel stil zijn. Oei. Ook al. Ja, goed zo. En dan gaat hij naar opzij. Ja, naar opzij. Let op het uitdraaien van de voet. Ja, goed zo. En hij kan ook nog naar achter. Maar dan gaat je linkerhand gaat naar voren. Je rechterhand. Ja, goed zo. En dan... Dat zijn de stoere rappers. En sluit. Dan ga je dan die naar voren. Bitches willen me scoepen, mensen noemen me Rolo. Dus ze shaken hun ass, op en neer net een yo-yo. Groepie showen hun titties. Kist deze was het worst, maar het zijn vette beats. En volgens mij hebben we nog wel meer van deze figuren. Ik werk dus nu aan mijn mixtape. Die wordt afgemixt door Brian. Daarna komen we met een EP. Dus een soort gratis album. Die gaat De Spadvinders heten.
dat zijn de plannen voor nu echt. Ik denk nog een paar clips van onze oude EP online gooien, 2 of zo. En dat zijn plannen voor nu en een half jaar, 7 maanden ongeveer. Op Eurosonic Noorderslag wie het een groot succes en de band helle daar toch echt nog de trouw met een dikke foto van zangeres Kimberly van der Velde. Ik heb het door Daily Bread. Die band had nou correct een nieuwe clip lanceerd, maar de titel The Conflict. Als je nog neer te dwan hast, dan is dit misschien wel wat. Want op een Westrein, in het Badhoes, is iPop erop uit. Een aantal bands spelen daar om haar voor te stellen aan het grote publiek. Het zijn benammen onbekende bands. En ik kan denken aan Abele, Progress, Rekker en Twirre. En bij die laatste band zit ik aan tafel. Je bent op het punt om voort te gaan. Ja. Heb je er zin in? Ja, zeker. Ja. Kom goed eigenlijk. Wat sim spelen? Protte Frieske nummers. Nou, zo'n beetje ons hele repertoire komt aan bod. Want voor alle duidelijkheid, Twirre, wat is dat voor band? Ja, Twirre is een band van drie mensen die enthousiast Frieske muziek maakt. Een beetje Ierse rock, volksmuziek. En waarom juist die muziek? Nou ja, omdat ik daar eerst mee begonnen ben. En die jongens hebben me ongevuld. Dus zei die muziek is al ontstaan. En helemaal iets die je misschien van kennen? Ja, we hebben skof 22, of 32 gaan we de publieksprijs won. Want je hebt ook al een cd-opname, begreep ik.
Dat klopt, ja. Wij zijn daar toch even een beetje bij elkaar gekomen. Roelof die maakt zelfs al muziek, die schreeuwer en spelen er zelfs bij. En toen zie hij een toetsenist van een mooi tapijtje onder de muziek. En toen via de muziekschool is hij bij mij terecht te kwamen. En toen hebben we, in 2008. En toen ben we wat bij elkaar kwamen, is die cd er eindskamer. Nou heb je hem opjoen voor iPop erop uit. En als je hem winnen, joen, want er is ik nog de kans dat je hem dan op het Grutte iPop op 1 april in Nijloon komt te staan. Dan steen we niet eens voor een volle Grutte publiek nog. Dat leek mij zelfs een heel mooi doel. Ben er nog meer dingen die je hem heel graag wil in de toekomst? Met je festival bedoeld? Nou, bijvoorbeeld. Nou ja, dat zou wel mooi. Dan haast daaruit komen misschien wel meer optredens. En dat zou wel heel mooi zijn. Dat je wat makkelijker de optredens krijgt en wat onder het brede publiek. Ja. Dat meer mensen die herkennen. Een makkelijke manier om bekend te worden bij het grote publiek is zelfs gewoon cover spelen. En dan in zo volle mogelijk feesttenten en knallen maar die hap. Waarom ga je dan het verkeersen? Nou, als je daar had persoonlijk mijn hart had er nog nooit bij lijn. Ik had er helemaal niks op zien op coverbands, ik net. Maar het publiek wat er komt, ik vrees me wel zo dat ze wel van de muziek komen. En dat vind ik, dat is een ding wat ik gewoon helemaal net wil. En wanneer komt de videoclip, Roelof? Dat is een goede vraag. Dat weten we zelf ook net. Want wij zitten er maar smart op te wachten. Oké. Ja, nou, we doen het best, maar we zitten neer. Ik kom wel. En die wijzen die alles maar zes weer. Wij praten net meer. En wil de man van Twirre de boel oprijden om naar de Westrein te gaan voor iPop erop uit, praat ik verder over Martin Korthuis. Deze grazer wennend op Skiermoeseer. Een grazegeval dus voor Clipcar Plus. Hij wil luisteren in de radiostudio van Noorderwien om zijn nieuwe album te promoten. Elke keer als ik iets uit mijn lijf. Elke keer zou ik die aan mijn lijf. Elke keer als ik die val mijn lijf. Elke keer val ik die aan mijn lijf. Elke keer als ik kom, val ik lijfde. Elke keer ervoor ik die in mij. Elke keer als ik voort ga, is er weer meer. Elke keer mis ik een beetje die. Alles wat ik zei bij die is liefde. Alles wat ik bij die zei is liefde. Alles wat ik kreeg bij die is liefde. Alles wat ik bij die kreeg is liefde. Elke keer als ik kom, val ik liefde. Elke keer ervoor ik die in mij. Elke keer als ik voort ga, is er weer meer. Elke keer mis ik een beetje die. Mijn naam is Martin Korthuis. Ik ben Groninger. Ik ben geboren in Bedum, vlakbij Groningen. En ik heb sinds een jaar of 10 beoefen ik de Groninger tol en schrijf liedjes, maak cd's en reis hiermee door Nederland, België en Duitsland. Elke keer als ik kom, val ik liefde. Kan ik trouwens Friese in jou praten? Dat kan. En je mijn vrouw, Tjitske, is geboren in Warga. Dus ik woon ook op Schiermonnikoog. Ik heb heel lang in het Engels gezongen. Maar dat is niet mijn taal. Dat is niet mijn ding. Toen merkte ik ook dat ik daar heel erg mooi in kan zingen en schrijven. En dat had ik nooit gedacht. Ik hoor dat elke nooit zeggen dat het laatste album dat het beste album is. Maar het is ook de waarheid in dit geval. Dus zo verrekt mooi is dat ik muziek maak. Ik ben zulke verrekte mooie liedjes. Nooit alleen van mezelf, er is zelfs een liedje van Toon Hermans.
Café Biljart staat erop. Er is een liedje van Bob Dylan, Jacques Brel, een liedje staat erop. En natuurlijk, ik wilde mijn brood met verdienen en dat lukt bino. Maar ik hoop er nog eens een derde hoes van over te hebben. En 2 grote auto's, en een jacht, en een biljartschool, en een bioscoopschool. Van die dingen, weet je wel. Zo'n mooie villa. Ben je er klaar voor? Hem alles inpakt? Ja, je bent er heel klaar voor. Nou, Jim, je toch binnen, man. Ik heb begrepen dat Jim weet wat de uitslag is van de stemmerij van deze week. Ja, Nou, zullen we dan maar bij nummer 3 beginnen? Wat zit er op nummer 3? dat is Viraldo met Without You. Nummer 3. En Roelof, wat zit er op nummer 2? Vince Michaels met Wrong Party. Nummer 2. En dan kennen we zelfs maar één op nummer 1 staan. En dat weet Tim. Dat klopt het. Ja, dat is Janice met Song for You. Nummer 1. Oh, how the time flies. It feels like only yesterday when I was your girl. Oh, how I know that I never wanna go back to the time, our one-way world. We had some nice years. I thought we had it all. Never doubt our love. Oh, how I feel that it's just another memory, a memory of love. I'm singing this song for you, alone in the field where our battle was lost. Smoke rising up, and as I open my eyes, little clouds of trust turning into dust. Oh, now it's been a while since we talked, only our pain left. Oh, how I feel that it takes a lot to heal a memory of love. I'm singing this song for you, alone in the field where our battle was lost. Smoke rising up, and as I open my eyes, little clouds of trust turning into dust. That's why I'm singing this song for you, alone in the field where our battle was lost. Smoke rising up, and as I open my eyes, little clouds of trust turning into dust. Maybe someday, maybe someday, Nou, je moet voort. Het wordt hier door de voortgaan, ja, dacht ik. Wordt helemaal niet wat leuk. Ik zou zeggen, een soort succes, man. Dankjewel. Komt me goed, denk ik. En ik sluit belaf. Dus best genoeg. Goed, succes. Ja, kom wel goed, hè? Hoi. Hoi. Nou, was deze man nou live, Shen? Gaan dan joen naar de Westrein, naar het Badhoes, want daar is iPop erop uit. Ja, en dan waarom naar Clipcar Plus, naar de actuele zaken vanzelfs, want op welke clips kist je deze week stemmen? En als je wil neem ik je mee, niet naar Rome of Parijs, maar BR Roetboy zijn wezen. RB en BA met 048 Freestyle. Daily Bread en The Conflict. I'm singing this song for you. En
Janice, My Song For You. Stemmen kind vanzelfs op clipcar.nl. En nou sneun binnen we te gast bij rockgroep Stanton. En in de radiostudio van Noorderwien is muziektheaterzelskip De Groeten. Traaie vrouwen vertellen over haar nieuwe programma. Ik zie jullie heel graag nou sneun. Hoi!